ben geboren in 1947, langs de grote baan. Dus mijn ouders woonden langs de grote baan. Dus ik weet een tijd dat ik als kind in de zandbak speelde, dat ik van Zonhoven paard hoorde afgetrapt komen, totdat dat thuis voorbij was. Dus dat wil zeggen, dat was toen 2 baanvakken en een fietspad. Dan heb ik de tijd nog gekend, met 2 baanvakken en een fietspad met eikenbomen. Dan heb ik de tijd nog gekend dat achter die ene kant van die eikenboom nog een tram lag. Een tram die kwam van Hasselt, die ging hier tot Houtaler Centrum. Achter het centrum, Kuppersplein, draaide die naar links, als je van Hasselt komt naar links. Dan ging die richting de tramstraat van Houtaler. En dan draaide die zo richting Heusden. Ging die over Heusden Cité. En dan draaide die richting Koersel. En in Koersel stond een klein station, dat staat er nu nog. Dat is nu eerder een mosselbar geworden en een frituur en een brasserie, tamelijk groot. In dat station moest je dan overstappen van de ene tram naar de andere, want dit was een elektrische tram en vanaf Koersel was dat een mazouttram. Intussen heb ik dan 1 bedrijf gekocht in Houtaler en we zijn dus gevestigd met een atelier in Beringen en ons hoofdkantoor is in Hasselt. Dus ik rijd regelmatig van Houtaler naar Hasselt. Ja, als ik 's morgens naar Hasselt moet rijden, ja, dat is eigenlijk, vroeger was dat iets van een kwartiertje, nu is dat altijd een half uur. Ja. Dus maar dat is maar van Houtaler uit. Hè. Ja. Maar mijn bedienden die van Overpel komen en zo, ja, die vragen enorm. Dat is een goede tijdsbesteding, zeker als je wat ouder wordt, dan kun je daar echt van genieten. Ja. Dat is bijvoorbeeld een reden waarom dat ik minder naar het noorden ga, omdat ik in Helchter daar altijd ergens moet oversteken. Ja. En dat eigenlijk gevaren zijn, dat is zo zeggen. En waar steekt u dan meestal in Helchter over? Kort aan Molenheide.